Het weer van de morgen eerst nog wel bewolkt, maar staat gewoon woen de zinnen terrein. En als je dan zo'n dag gaat als Joert en de zinnen komt er knap bij, dan heb je het gevoel of wordt het maaitijd. En die maaitijd zal ik wel komen, maar voorlopig nog net. Want het hege drukgebied boven Scandinavië zal de komende dagen toch eens wel een oorwaarbeeld, ja. Maar ik een waarbeeld, maar stabiel waar. De verwachting. Joen en vannacht, ja, vrij helder. En daardoor hebben we al een temperatuur die zakt nou om en bij de 0 graden heen. Verder speelt een rol de wind uit het oostenwaai. We zullen merken dat zodra als die wind uit het oostenwaai komt, dat het dan niet kouder wordt. En dat betekent ons op gledens. En misschien ontstaat ik wel een mistbank. Zorgen we nou het waar van morgen, dan hebben we morgen een prachtige dag. Zinnen en nog eens een keer zinnen. Ja, een beetje bewolking, maar dat mag je namen hebben. En de temperaturen, 4 of 5 graden, alweer wat lager als Joert. En de wind die maakt het wat schraal, man. Die oostenwind zal matig rond vrij krachtig wezen. In de nacht hebben we het lichte frost, min 2, min 3, misschien op plakken wel min 4 graden. En hoe dat wat winterse waarbeeld. Vreed, sneeuwen en snaaien, een protte bewolking, dat wil soms even wat zinnen. Hoe daar een temperatuur van een paar graden boven 0, plus 2, plus 3. In de nachten min 2, min 3 en dat is lichte frost. En nog altijd die wat schrale oostenwind. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.